De vuurlelie onder de vijgenboom. Een zomerse notturno van Walter Oberer in een Nederlandse bewerking van Louise Kooijman. Regie Leon Povel. In oktober 1919 werd in Lailly-sur-Mer, dat ongeveer 400 kilometer van de grens verwijderd ligt, een jonge Spaanse doodgevonden voor de poort van de Villa Les Salis. Ze was gestorven aan uitputting. Ze liet niets na dan een door de regen vervaagde brief, waaruit, voor zover men hem nog kon ontcijferen, was op te maken dat een man beloofde haar in die zin te gedenken dat hij uit iedere stad waarin hij verbleef haar een gedicht als groet zou zenden. Tot grote verrassing van de inwoners van Lailly liet de zeer vermogende bezitter van Les Salis, baron Horace de Tassigny, een prachtige begrafenis voor de onbekende doden verzorgen en liet gedurende 7 maanden iedere zondag een mis lezen. Er werd veel over deze doden gesproken in Lailly, maar niemand wist er het rechte van. En verder viel het op dat sindsdien Horace de Tassigny met zijn familie in de zomer nooit meer naar een Spaanse badplaats reisde. De eerste dag. De hemel was blauw en onbeschrijfelijk diep. Al bij de grens rook het naar kruisemunt, hoewel wijd en zijd geen kruisemuntstruik te zien was. Maar je stelt je voor dat het aan de grens naar kruisemunt zal ruiken en dan ruik je ook kruisemunt. Vermoedelijk was mijn kruisemunt alleen maar een iets wat bitterzoete geur die in de zomer in de met reizigers overvulde spoorwegcoupés als een waas blijft hangen. Zo gaat het als je je wat voorstelt. Aan de grens stond de trein een uur lang in de ziedende zomerhitte. Om 6 uur 's avonds kwam ik in Saint-Félice aan en trof op de afgesproken plaats in La Plaza mijn logementhouder. Alonso, zo was zijn naam, wenkte al van verre toen hij me zag aankomen. Hij had zijn dochter bij zich. Een slank, bevallig opgegroeid meisje met zwart haar en amandelvormige ogen. Ze was misschien 20 jaar, zo leek het me. We begroeten elkaar. Claudia was haar naam. Dan leidde Alonso me door de straatjes naar zijn huis en naar mijn kamer. Ik wist nog waar zijn huis stond en had zijn geleide niet nodig. Toch is het altijd goed als je afgehaald wordt. Ook al is het een vreemde die je opwacht. 10 jaar geleden was ik daar met mijn vrouw. Het was nu alles nog als toen. Alleen de mooie gepleisterde wand in de kamer was nu geweken voor blauw behang. De vuurlelies mankeerden ook.
Die had Alonso in dat tijd ter ere van mijn vrouw neergezet. Merkwaardig. Na jaren weer zo alleen in een kamer te zijn die je zo getweeën kende. Om bepaalde redenen lief had. Misschien altijd nog lief hebt. Die avond was ik in de tuin. Alonso was naar het dorp om kaart te spelen. Ik was erg moe. Op de eerste vakantiedag ben je altijd erg moe. Van moeheid begon ik met een oleanderboom een onhoorbaar gesprek over toen en nu. Toen kwam Claudia. Ze bracht me de huissleutel. Haar gezicht was veranderd. Ze was in die 2 uur mooi geworden. Of ik had bij mijn aankomst haar schoonheid niet gezien. Ik verzweeg mijn ontdekking die me verraste en die ik nauwelijks kon verbergen, maar ik zei niets. Je zegt maar zelden wat je denkt. Vooral tegenover vrouwen. Claudia zat naast me in een gele leunstoel, waar tegen de rugleuning een wit kussen hing, waarop met groene zijde geborduurd te lezen stond. De mooiste dromen zijn wakende dromen. Daar had ik me nog nooit in verdiept. Maar het moest kennelijk waar zijn, want spreuken op kussens berusten nou eenmaal op ervaring. Claudia en ik zaten nog een uur in de tuin. De maan klom langs een scheve wolkenvlacht langzaam naar boven. Dikwijls zwegen we. Maar nooit lang, omdat dat onrustig zou maken. Ik weet echter nog goed hoe het gesprek begon. U bent vroeger al bij ons geweest. Ja. Met uw vrouw? Ja, met mijn vrouw. Uw vrouw is mooi. Wie zegt dat? Mijn vader. Het is toch zo? Als Alonso dat gezegd heeft, zal het wel zo zijn. Waarom bent u dit jaar alleen gekomen? Ik ben erg moe en dan verlang je ernaar alleen te zijn. Oh, ja. Wat bedoel je? Och, zomaar. Wat? Zomaar? Niks. En ik dacht daarnet aan heel iets anders. Ik was het verleden helemaal vergeten. Men vergeet alleen de dingen die men niet lief heeft. Daarmee doe je mij onrecht. Oh, vergeef me. Ik praat het tegen mezelf. Maar ik ben veel alleen. Neem je onbegrijpelijke gewoonte aan. Bijvoorbeeld de gewoonte om met jezelf te praten. Oh, kijkt u eens. De maan. Als een gebogen zilveren bokaal. Waar had je zo willen drinken? Of als een zandloper die boven het crucifix hangt. Daar ginds op de helling spelen ze gitaar. Baskische herdersliederen. Mooi klinken ze, die liederen in de nacht. Aan mijn graf wens ik deze liederen. Waarom zo treurig? Ik ben helemaal niet treurig. Verliefd? Dat is voorbij. Op een dag komt dat weer. En verlaat ons weer. Of blijft. Misschien. Misschien. Ik moet nu gaan. Hier heb ik iets voor u. Wat dan? Een oleanderbloesem die nog in knop is. Ik wens u wel te rusten. Dank je. Hetzelfde wens ik jou. Laat u die bloesemknop niet in verdrukking komen. Oh nee. Heel zeker niet. Toen stond ze op en verdween tussen de brem
hoorde de deur van de poort in het slot vallen. Ze ging naar het dorp. Ik bleef nog een tijdje in de stoel zitten en keek naar de maan. Hoe hij om de top van een cypres balanceerde. Het is merkwaardig om naar de maan te kijken naar zo'n gesprek. Dan komt er allerlei in je op dat je al zo lang begraven waande. Lange tijd kon ik niet inslapen. Ik hoorde al de eerste hanen kraaien. Wat had ze toch gezegd? Men vergeet alleen de dingen die men niet lief heeft. Het duizelde me, alsof ik op een draaiende bol stond. Toen ik 5 jaar oud was, verloor ik op de jaarmarkt voor een ogenblik mijn moeder. Toen verzonk de wereld. Een dergelijks gevoel had ik nu. Toen stond ik op en schreef vol angst, als zou ik het verliezen. Midden in het uurglas van de tijd zag ik jou. Je amandelogen wijd open. Je mond gelijk een oleanderbloesem na de regen, zo purperdiep en vochtig. Ik weende in het uurglas van de tijd totdat het sprong. En natte scherven vol morsig zand bedekten schuw mijn naakte voeten. De tweede dag. Die dag was grauw, haast zonder licht. De hemel liet geen zon door tot aan de avond. Ik was vroeg opgestaan, ontvluchtte de mens, want ik moest toch mijn verlangen maar eenzaamheid bewijzen. Maar toen ik wegging en alles nog stil was in Alonzo's huis, dacht ik erover na waarom ik Claudia eigenlijk niet zag. En hoe vreemd het was dat ik zonder het te willen erover moest denken waarom ik Claudia niet te zien kreeg. Maar deze gedachte flitste voorbij als een sneltrein langs een landelijk stationnetje. En achter bleven alleen een paar witte waaiers wervelend stof. Maar dan toch opgejaagd stof. Ver buiten tussen de sparren en pijnbomen wist ik nog een kleine verslonsde herberg. Ik hoorde aan een verarmde wijnboer uit de Provence. Die had moeten vluchten uit Frankrijk om de vele schulden. In de schaduw van sparren en pijnbomen dronk hij eenzaam zijn dood tegemoet. In weemoedige herinnering aan betere dagen noemde hij zijn herbergje Chez Marius. Die hele dag zat ik bij hem, daarginds. Ik strekte me uit in het zand. Hoewel de zon niet scheen, was het warm. Een zwoele wind woei vanuit het zuiden en blies langs mijn baardstoppels. Sinds 3 dagen had ik me niet geschoren en in de hitte groeit een baard vlugger aan. Zo wilde ik begraven worden, dacht ik, met ogen open. Ongeschoren met de witte baardstoppels en in mijn handen een ongeopende knop van een oleander. Het was al haast avond voor ik opbrak. Het pad liep door olijvenbosjes, kwam uit in een klein dal dat door rode puntige rotsen bewaakt werd en bereikte achterlangs het dorp. Alonzo's huis lag hoger wat terzijde. Je moest tussen 2 heuvels door. Op de ene lag een witmoers slot. Onder dat slot kleefde zijn huis tegen de helling. 1 van de 50 klokken van het dorp zuchtte aan het touw de tijd af. Een hond huilde. Een andere gaf antwoord. Lang en klagelijk. Ik bleef staan. In de struiken sloeg een vogel.
Vanuit de tuin hoorde ik een vrucht die op de grond viel. Daar kwam Claudia om de bocht van de weg. We hebben op u gewacht. Wat jammer, dat spijt me erg. Waar bent u toch geweest de hele dag? Bij de Fransman. Chez Marius? Ja. Dat is ver buiten. Je bent er alleen. Ik ga er ook nu en dan heen. Het is de mooiste plek aan de kust. We hebben wat voor u apart gehouden. Vlees, wijn en brood. Oh, dankjewel. Dat is vriendelijk van je. Weet u, ik heb nagedacht. Waarover? Over ons gesprek van gisteren. Ik ook? Merkwaardig. Ja. Merkwaardig. De hond huilt. Hoort u het? Daarginds geeft er een antwoord. Hij roept zijn vriendin. Werkelijk? Ik denk dat het dat kan zijn. Misschien is het dat. Hij ligt waarschijnlijk aan de ketting. De nachten zijn nu te mooi. En huilen de vastgelegde honden. Ook die? Ja. Ook die. Waar was je vanmorgen? Ik heb geslapen. Natuurlijk. Ik ging ook heel vroeg het huis uit. 'S Morgens moet ik altijd lang slapen. Ja, natuurlijk. Nee, dat is niet zo natuurlijk. Maar weet u, de oorlog viel juist in de jaren van mijn groei. Ze hadden me toen al opgegeven. Ik was toen heel zwak. Kleine witte ruïne waarin de zwarte doodsvlinders al speelden. Maar ik ben toch weer hersteld. Zo gauw sterf je niet. Maar dat wil ik toch naar dat je zo ziek bent geweest. Dat hoeft u niet meer naar te vinden. Het gaat toch veel beter. Mag je dan s'avonds uitgaan? Ik wil graag leven. Ik begrijp het. Maar misschien was het beter je wat meer te ontzien. Kan zijn. Wie weet. Weet u, het komt er niet op aan of je jong of oud sterft. Het komt erop aan hoe je leeft. Denk je? Ja. Want het langste deel is altijd het leven. De dood is maar een korte, donkere doorgang. Mm-hmm. Wat is dat? Niets bijzonders. Een citroen die van zijn tak viel. Hij was overrijp. Ze vallen meestal 's nachts. Of in de heetste tijd van de middag. Als het heel stil is en alles slaapt. En alleen de priesters in de koele kerk het vaatwerk poetsen. Wat bent u morgen van plan? Dat weet ik nog niet. Mag ik u dan uitnodigen? Graag. Waarvoor? Voor het ontbijt. Mijn vader vaart vannacht al met de vissers uit. Dat is een alleraardigste uitnodiging. Ik verheug me erop. Ik ook. Oh? Ja. Ook. Toen gaf ze me vluchtig een hand en ging. De hand was heet en vochtig. Plotseling voel ik een merkwaardig trillen in de knieën. Ik erger me daarover. Pakte een steen van de grond op en wierp me met alle kracht in de tuin van een villa. Het ritselde scherp in de struiken toen de steen deze raakte. Het doet goed om met stenen te smijten als je zulke gevoelens hebt. Alonso was nog thuis. Hij maakte zijn visgerij klaar. In de tuin had hij de netten opgehangen. Ze hadden iets geheimzinnigs over zich. Ik zag ze plotseling in de groene diepte, omringd door spelende zeemeerminnen met rode haren en helblauwe ogen. Toen Alonso me aanzag komen, plaagde hij me waarom ik elke avond al te vroeg naar huis kwam. Ik had toch vakantie en moest van het leven genieten. Een woord dat niet kon worden misverstaan. Claudia had werkelijk wijn, brood en vlees voor me opzij gezet. Na het eten ging ik naar mijn kamer. Ik knipte het licht aan. Op mijn tafel stonden in een vaas
bloeiende takkenbrem. Maar nu had ik geen steen bij me. Ik zag alleen de twijgen, hoorde huilende honden, de citroen die van de tak viel. Door het open venster keek de kromme zilveren maansikkel. Er zijn uren waarin de schoonheid van de natuur tot een geesel gods wordt voor de fantasie. Claudia was beneden in het dorp en in mijn kamer brandde een bos brem. Ik doofde zijn vuur door volgens een onnaspeurlijk besluit de beursberichten in de krant te gaan bestuderen. Maar waar ik tenslotte geen innerlijke betrekkingen tot financiële transacties had, was het niet te verwonderen dat de poëzie tenslotte sterker bleek dan de Londense effectenbeurs. Na een kwartier was het gevecht al beslecht. En toen vulde een wit blad papier zich met letters en woorden. De zilveren maan roept met gekromde horens op tot de slaap. Van de citroenboom valt een vrucht in de zwarte vijver, waarop de zwanen als ballen wit geveerde sneeuw tussen de rietstengels wiegen. Op en neer. De klok van een toren zucht aan een 1000 uur. Daar klaagt de hond. 2 maal, roept hij. De staart omhoog met opgeheven spitse kop. Een gids in het toverbos van de nacht. Van de heuvels vol olijven blaft de vriendin ten antwoord en sleept haar ketting over het dauw glinsterende zand van de hof. De derde dag. Claudia klopte op mijn deur en wekte me. Het was al ver in de ochtend. De zee was blauw en stil. De witte zeilen van de scheepjes in de haven louter vriendelijke ochtendgroeten. Het was een van die ochtenden die zo ruiken als een pas gewassen kindergezichtje. Het landschap ziet eruit alsof een reusachtige god zojuist de was had gedaan. En als men niet wist dat het alleen maar zijn gelukzalige inbeelding was, dan moest men erkennen dat alle ronde taksen struiken donkergroene stukken zeep waren. De witte muur van het huis, de te drogen gehangen badhanddoek en de ronde gele plek zand, de achtergelaten spons. Maar tenslotte gaat het dan net als met de kruisemuntlucht aan de grens, die zich uiteindelijk als het slechte parfum van medereizigers ontpopt. Claudia had de ontbijttafel in de tuin gedekt. Het was heerlijk. Koffie, brood, verse vijgen en kaas. Wonderlijk. Om zo alleen op een prachtige morgen aan tafel te zitten met een jong meisje dat je met grote ogen aankijkt en vraagt. Nog meer koffie? Donker of licht? Suiker? En terwijl je ja zegt of nee, al naar je donker of licht wenst, of met of zonder suiker, glijden je ogen langs haar gezicht. De smalle schouders. En tussen een slok koffie en een hap brood, stel je vast dat haar vingers smal en lang zijn. Vol liefde. En dat ze beeldschoon is opgegroeid. Bijna als een knaap. Toen ik een stuk brood liet vallen en me daarna bukte, beroerde ik haar teen. Ik geloof dat ik het met opzet deed. Ze trok haar voet niet terug en zei alleen. Laat u maar liggen. De vogels moeten ook wat hebben. Zo'n ontbijt kan heel opwindend zijn. Dan vergeet je veel.
Heel veel vergeet je. Wat was en wat nog zou kunnen komen. Schijnbaar hield daar loopt, vroeg Claudia me. Hoe lang blijft u nog hier? Nog 4 dagen. Dat is een korte vakantie. Dit jaar heb ik weinig tijd. Dan moet u ieder uur goed benutten. Zo is het. Jammer. Waarom? Als u zelfs in uw vakantie uw tijd goed moet benutten. Ik kan het helaas niet veranderen. Het zou ook niet goed zijn als u het veranderen kon. Zo. Ja. Tenminste voor... Tenminste voor... Waarom praat je niet verder? Voor u? Nu zwijgt u. Daar kan ik niet op antwoorden. Ik vergat u te zeggen... Er is post voor u gekomen. Een brief. Hier. Dank je. Wat kijkt u nadenkend ineens? Nee, er viel me juist iets in. Ja, brieven zijn altijd geheimen voordat je ze openmaakt. Ik weet vandaag nog wanneer ik een brief openmaak. Zelfs als ik weet wat erin zal staan. Het ergste zijn de ambtelijke brieven. Wanneer ik er zo in handen krijg, vraag ik me af wat voor kwaad ik gedaan heb. Hebt u goede berichten? Ja, mijn vrouw schreef me. Dat wist ik. Hoezo? Ik voelde het. Dat uw vrouw geschreven heeft, is dat een reden om zo ernstig te zijn? Ik ben wat in de war, vergeef me. Wilt u liever alleen zijn? Mevrouw wenst me een goede vakantie. Mooie uren en dagen. Verheug u dus. En ik moest... Wat moest u? Niet vergeten hoe het toen was. Dat zou ik ook geschreven hebben als ik uw vrouw was. Werkelijk? Ja. Vrouwen zijn zo. Ik dank je nog wel voor die takken brem. Dat was lief. Als de brem bloeit, zet ik altijd een paar takken neer in de kamer van onze gasten. Ah ja. Iedereen is blij met zo'n attentie. Hoort u dat? Ik wilde gisteren al vragen, wat is dat voor een mooi geluid? Het zijn de klokken van de Santa Clara. In de burgeroorlog waren ze verborgen. Niemand wist waar. Zo bleven we 6 jaar zonder. Pas na 7 jaar werden de klokken teruggevonden in een grot in de bergen. De grootste van hen was gevuld met distels en hulst. En toen ze die wegnamen, vonden ze het gebeente van een moeder onder. Met een kind in de arm. Schuwelijk. Santa Clara is mijn lievelingskerk. Ze heeft 7 slanke torens. 'S avonds als de zon ondergaat, dan staan die 7 torens als een geopende, zwarte, 7-bladige bloem voor de vurige bal van de zon. Dat zou ik willen zien als de zon ondergaat. Nog mooier is om in de 7-voudige schaduw te liggen. Kun je goed dromen? Lig ik vaak te dromen. Waarover? Dat u over 5 dagen weer weggaat. Dat is goed zo. Ja, dat is goed. Ik geloof van wel. Ga je morgenavond weer naar het dorp? Denkelijk wel. Mag ik je dan begeleiden? In La Plata kun je dansen. Dat is alleen maar voor vreemdelingen. Ik ben er toch ook in? Goed. Begeleidt u mij. Maar vergeet u niet vandaag nog uw vrouw te schrijven. Ze zal blij zijn als ze zo gauw al antwoord krijgt. Ja, dat zal ik doen. En
jongen uit de omgeving riep aan de poort om Claudia. Ze nam afscheid van me en ging met hem weg. Ik moest aan de schaduw van de Santa Clara denken. Aan de schaduw waarin een meisje droomde. Ik kon toch niet weer stenen gooien, toch niet bij klaarlichte dag. Maar ik hoefde niet eens stenen te zoeken. Er lag een brief op de ontbijttafel. Blank en zuiver. Wit en stekend lag hij in de zon en wachtte op mij. Het antwoord dat ik schreef was licht en opgewekt. Ook oprecht. Een beetje onpersoonlijk, ik weet niet. Daarna rookte ik een sigaret. Door de rook heen zag ik steeds een kleine teen voor me. Er zat nog wat rood nagellak op. Dat liet me niet met rust. Ik had graag willen weten bij welke gelegenheid ze haar tenen rood lakte. Hoe zo'n ontbijt die uit je evenwicht kan brengen. In de middag, toen de zon schuin stond, hield ik het niet meer uit. Ik zocht de schaduw van de Santa Clara op. Misschien was ze daar. Toen ik het plein opliep, deed ik heel onbevangen. Ik floot een Amerikaans soldatenliedje, maar het klonk hier afschuwelijk. Het was een belachelijk idee van me om het liedje te fluiten. Het plein was volkomen leeg. Alleen een kerkdienaar trad uit het portaal en spuwde met een grote boog in het zand. Ik dacht aan veel. Ook aan mijn moeder. Eens zei ze tegen me dat ik haar zorgenkind was. Ik begreep dat toen dat tijd niet. Daarna droomde ik voor me heen. De beelden liepen doorheen. Eén keer zag ik een verdorde bos vuurlelies. Toen stak ik een sigaret op. De kerkdienaar kwam voor de tweede maal naar buiten, spuwde in het zand en liet het portaal open. Het rook naar wierook. Het was heerlijk. Claudia kwam niet. En ik schreef haar. In de torens van je kerken nestelen de zachte vleermuizen en spelen in de nacht op de snaren van de flonkerende maangitaar. In de torens van je kerken werd ik geboren tussen spinweb en hemelwind. In de torens van je kerken riet het naar nardus en mirre, als hun muren door regen gewassen in de morgenzon bij dag de stad beroeten. In de torens van je kerken, tussen arena en bruidsbed. Tussen vallende mortel en flitsende hagedissen, zoek ik mijn verloren God. In de zeven schaduwen van de zeven torens van Santa Clara, zoek ik de koortsige slaap. Die tussen het stof van het verlangend verdriet eener onmachtige liefde bloeit. Want de vuurlelie onder de vijgenboom, in het veld van de bittere munt, is allang verdord. Vierde dag. Eigenaardig als je zo een hele dag voor je hebt en op de avond wacht. Dan komen er uren waarin je ontdekt hoe je gesprekken met jezelf kunt voeren. Dan blijven er ook onuitgesproken. Je leeft dan
in een benijdenswaardige onrust, waarin je voortdurend tracht rustig te blijven. 'S Middags heb ik 2 grote stenen in de zee geworpen, maar het hielp niet veel. Mogelijk waren ze te klein, maar grotere die meer kracht zouden vergen waren niet te vinden. Tegen de avond zag ik een vlucht flamingo's zuidwaarts trekken. Het waren 20 zwartroze stippen, tot een ketting aaneengereid tegen een staalblauwe hemel. Flamingo's die vanuit de Canarische zuidwaarts naar Mallorca vlogen. Hoe schoon moet het zijn als ze in de donkergroene innamen neerwaarts glijden. Dat ik juist nu dit wonderbaarlijke en zeldzame beeld aan de hemel moest zien. Veel liever was het me geweest in een vechtpartij verwikkeld te raken. Maar juist dan, wanneer je week en verlangend gestemd bent, moet de natuur je nog de bittere kelk van de vervoerende schoonheid toereiken. En dan vergeet je waarlijk wat geweest is en wat nog zou kunnen komen. Tot mijn geluk bedroog me later een sigarettenverkoper en toen had ik tenminste de gelegenheid om uit te varen, alsof ik voor miljoenen bedrogen was. Als fooi gaf ik hem daarna evenwel het 3-dubbele van het bedrag waarvoor hij me had opgelicht. Daaraan kon ik tamelijk nauwkeurig de hele omvang van mijn verwarring afmeten, waarmee ik de avond tegemoet zag. En toen werd het 10 uur in de avond. Ik wacht op Claudia in de hof. Alonso wenste ons een plezierige avond. En waarom zou die ook niet? Er was tenslotte geen enkele grond om onvriendelijk te zijn. La Plata was een kleine dansgelegenheid die het dorpsbestuur had laten inrichten voor de vreemdelingen. De inrichting bestond uit een open buffet en een planken podium dat voor de helft op straat stond. De pianist was de kelner van het restaurant. Je kon daarom alleen tijdens de pauzes wat bestellen. Hij had altijd een half opgerookte sigaret tussen de lippen en de ogen gesloten als hij zong. Toen we langs hem heen liepen, riep hij Claudia iets toe dat ik niet verstond omdat hij dialect sprak. Het moet met liefde te maken hebben gehad, want ik merkte hoe ze ineen kromp. Een paar toeschouwers smakten daarbij breed met hun tong als vretende apen. Ook een jazzdrummer was erbij. Zijn grote trom was de sensatie van het dorp. Die was van binnen elektrisch verlicht, rood, groen en blauw. De kleuren werden afgewisseld. Bij de tango brandde meestal rood licht. Het hele dorp was iedere avond om het plankier verzameld. De vrouwen met hun zuigelingen op de arm. Het geneerde me om voor zuigelingen te dansen. Juist toen ik Claudia op de voet trapte, begon een zuigeling te krijsen. Ik ergerde me, maar het deed me goed me te ergeren. Claudia droeg een zwarte rok. Onder middel had ze een donkerrode ceintuur. Aan de schouder was een takje brem vastgestoken. En in het haar stak een gouden, smalle ring. Onder het dansen zei ze tegen me: u danst ingetogen, u moet me beter leiden. Vind je? Zei ik. Het beefde over mijn hele lichaam. Ze merkte het, dat bracht me nog meer in verwarring. Toen lachte ik me wat en zei dat ik graag zou willen weten wat de pianist had gezegd, maar ze gaf geen antwoord. Later dronken we wijn. Oranje-geel, zoals de maan kan zijn, midden in de zomer. Ik dronk 3 glazen achter elkaar. Bij het 4e kwam ik al aardig los. Ik kreeg lust om te fantaseren. Claudia vermaakte zich dat ik zo anders werd. Ze zei onder het dansen plotseling tegen me: ik had nooit gedacht dat u zo vrolijk kon zijn. Je kent me ook nog maar half. Maar in ieder geval toch al half. Jij bent mij ook niet onbekend. Ik ken je al beter dan je denkt. Dat verbeeldt u zich alleen maar. Nee, zeker niet. Wat weet u dan van me? Ik weet bijvoorbeeld dat je tegen me gezegd hebt dat het goed is dat ik over 4 dagen weer afreis. Vandaag zijn het nog maar 3 dagen. Ja.
Het zijn nog maar 3 dagen. En wat wilde u daarmee zeggen? Niets. Waarom bent u niet oprecht? Ik ben oprecht. Want je weet heel goed wat ik met dit niets wilde zeggen. U hebt gelijk. Het is zo. Helaas. En daar kunnen we niets aan veranderen. Maar we hebben het in de hand. Kom, laten we gaan. Het is al laat. Zoals u wilt. Of wil jij nog blijven? Nee. Ik heb een gevoel dat we hier niet horen. Ik heb het gevoel dat iedereen meeluistert. Alsof we een eiland zijn waarvan alle bomen gerooid zijn en het naakt en bloot in de zon ligt. Kan je dat begrijpen? Oh ja. Je bent ineens als een eenzame. Je wordt sentimenteel. Maar zo is het. U hebt gelijk. Misschien zijn we wel eenzaam. Ik rekende af en we gingen. In het dorp was alles stil. De zee sloeg tegen de kade. 2 barken die te dicht bij elkaar verankerd lagen, ramden elkaar zacht en dof. Het klonk als een dode gong in de wildernis. Tussen de 2 heuvels door liep de weg naar Alonso's huis. Voor de poort, in het donker van een kamferstruik, stonden we stil. Dat was het bekende ogenblik waarop men eenvoudig stil blijft staan. Als bij afspraak. Dat is de grote stilte die overal gelijk is in de wereld. Ik stak een sigaret op en dacht dat ik daardoor mezelf weer hield haar te kussen. Door de rooklucht. Plotseling zag ik die brief van vanmorgen voor me. Zoals die daar lag in het stekende zonlicht. Blank en zuiver. Maar dit beeld flitste snel voorbij. Zo snel dat ik even het gevoel had van een duizeling. Toen zei Claudia tegen me, want vrouwen kunnen in het donker zien. Waar denkt u aan? Ik... Oh, zomaar. Dan is het goed. Merkwaardig. Ja, merkwaardig. Waarom begrijpen we elkaar zo goed? Mijn Claudia. Zegt u niet. Daarmee begint het. Claudia. Zegt u niets meer. Alles is al gezegd wat gezegd moet worden. Als we nu verder praten, maken we alleen maar vergissingen, misverstanden. Ik weet dat u me lief hebt. Claudia, hier. Laat mij het u zeggen. Dat is beter. Maar ik weet dat u over 3 dagen terugreist. Weet u, Jean? Claudia, hier. Nee, stil. Val me niet in de rede. Uw reis terug heeft een doel en een opgave. Dat is het. Als dat er niet was, had ik u niet gezegd dat u me lief hebt. Een vrouw spreekt dat anders niet uit. Je hebt gelijk. De eerste haan. Ginds in het olijvenbos. Hoort u wel? Al 3 keer. Het is tijd. Spreekwoord bij ons zegt: als bij het morgenrood de hanen kraaien, moet je niet verder praten. Want ieder woord wordt dan verraad. En een man weegt zelden zijn woorden zuiver af.
Als in de haven een schip op hem wacht. Dat hem verder voert. En toen nam ze me bij de hand. Ik liet me leiden. Terwijl we langs het pad naar het huis toe liepen, moest ik ineens aan een gebeurtenis uit mijn jongenstijd denken. Voor mijn verjaardag had mijn vader me een kleine witte haas met rode ogen geschonken. Op een dag glipte hij me bij het voederen uit mijn armen. Toen ik hem bij het opvangen met een stok de weg wilde versperren, raakte ik hem in mijn angstige ijver zo ongelukkig dat hij dood bleef liggen. Hij lag in de schaduw van een perenboom. Wit, klein, met gebroken rode ogen en fijne oortjes, waardoorheen het gras schemerde. 'S Avonds vonden mijn ouders me met het dode haasje in mijn armen. In het verdriet om de kleine dode was ik onder de perenboom in slaap gevallen. Waarom kwam me juist nu deze hazengeschiedenis in mijn gedachten? Toen ik weer opkeek, was Claudia verdwenen. Was het de vroege wind van over zee die in de palmbladeren Celesta speelde? Of schreide Claudia in haar kamer? Ik kon het niet onderscheiden. Misschien was het alle twee. De zon kwam op en ik begroette de zeven engelen van de ochtend die boven over de toppen van de Sierra Madre hun rode haren legden. En de slanke geitenherder die met zijn horen als een klagende cherubijn te midden van donkergroene varenbladeren zijn witte kudden verzamelde. Toen ik mijn kamer binnenkwam, lag op de witte beddenvacht van geitenval de kleine tak brem die Claudia die avond had gedragen. Op het witte vel van de Catalaanse geit wil ik je kussen. Zodra de maan de brug met haar penseel van zilverstralen aarzelen betovert, zodat de vissen zingen onder de pijlers. Wanneer de vos zich vastbijt in de slanke hals van de spartelende haas, zodat de bladeren van de jonge ahorn trillen in de benevelde nacht, buig ik je lippen terug als de zwellende twijg van de vijgenboom, voordat de vruchten vallen. En zoek achter de zoete zuchten van de weerstand je kleine tanden. Op de witte vacht van de Catalaanse geit stierf ik in één enkele nacht. De vijfde dag, 2 dagen voor de afreis. Deze dag sliep ik tot diep in de middag. Slaap is een wonderbaarlijk middel voor een verwilderd hart. Een zegen als men slapen kan, en een vloek voor wie in zulk een toestand wakker moet blijven. Ik ontwaakte alsof ik urenlang in een trage regen had gelegen. Tegen de avond ging ik naar de rivier. Ik wist niet waarom ik juist naar de rivier ging, maar sinds honderden jaren gaan de mensen naar de rivier, als het klagende hart de hemel zoekt. Mij kwam een gedicht in de zin dat begon: onder de wilgen van Achzeb ruist de Jordaan. Ik wist het niet meer verder, maar het deed goed te denken aan dit gedicht. De rivieren van San Felice droegen een schone naam. De naam Andanares. De barken voeren stroomafwaarts, want de avond viel.
slechts één voerstroom opwaarts. Ze heette Esperanza. Ik zond haar mijn groet. De lucht was loodkleurig en laag. Met een wattelstroom, de hemel mag weten hoeveel zomers die al in het Spaanse zand lag, schreef ik langzaam en plechtig een hoofdletter C in het zand. Zo zijn de uren waarin men een innerlijke balans opmaakt, waarin de ontevreden schuldeisers de schuldenaar met het gerecht bedreigen als hij niet wil betalen. En ik vermocht niet te betalen. Mijn enige betaalmiddel was een paar gedichten. En in het leven is poëzie geen betaalmiddel meer. Plotseling stond Claudia achter me. Stoor ik? Nee. Hoe wist je dat ik hier ben? Ik zag u weggaan. Dat daar zal ook niet lang stand houden. Wat? Die letter daar. De eerste grote golf van een voorbijvarende boot spoelt hem weg. Of de avondwind verwaart hem tussen de stenen. Ge zult niet op zand bouwen. En ook niet in zand schrijven. Maar toch is het mooi dat u een grote zee in het zand hebt geschreven. Zal ik nog meer schrijven? Nee, doet u dat niet. Waarom? Omdat het mooier is te denken wat u had kunnen schrijven dan te lezen wat u geschreven hebt. Het schip roept. Ik wil het niet horen. Over 2 dagen roept het u. Op dezelfde tijd als de zon ondergaat. Ik ben van plan veranderd. Ik reis met de trein door. Doet u dat niet? Toch wel. De trein gaat sneller en hartelozer dan het schip. Maar het schip kan ik zien. Vanaf de torens van de Santa Clara. Totdat het verdwijnt. En het is mooi te zien hoe de zee en het schip ineen vloeien. En te weten dat op de kleine witte stip een mens tegen de mast geleund staat. En een woordeloze groet naar het land toe zendt. Doet u dat ter wille van mij en neem het schip. Ik zal een rode doek meenemen op de toren. Goed. Dan vaar ik met het schip terug. Weet u, ik ben bijgelovig. Bij ons zeggen ze, als een man met een schip uitvaart op de zee, dat de zee hem dan weer terugbrengt. En toen sprong ze lenig en zeker als een Catalaanse geit over de stenen van de oever het struikgewas door en verdween. De bark Esperanza voer weer stroomafwaarts. Nu kwam ze vlak langs me voorbij. Op het voerdek sliepen 2 matrozen. Tegen de mast geleund stond een derde. Hij speelde op een gitaar en zong daarbij. Het klonk als een kinderliedje. Ik stond rechtop en hield beide handen in mijn zakken. Langzaam krampte zich mijn handen tot vuisten. Het deed pijn, zo balde ik mijn vingers tezamen. Maar die pijn gaf me een weldadig gevoel. Zo kon ik mezelf beter mee medelijden. Maar daarna schaamde ik me, omdat ik mezelf plotseling zo hulpeloos voorkwam. Met mijn voet veegde ik plechtig de grote zee weg uit het zand en wierp de wattelstronk in de rivier. Ik lag in het zand tussen de stenen en de Andanares ruisten de zee tegemoet. De zee
waar mijn schip wachtte. Roep mij niet meer. Ik lig tussen de stenen aan de rivier en ween. En bevochtig met mijn tranen het verdorde hout op het zand. Roep mij niet meer. Ik slaap in de struik van de koele sleedoorn en droom en leg huiverend de mantel der stilte over de klagende liederen van je geopende handen, waar de zuidenwind doorblaast. Roep mij niet meer en vergeet mij. Want de dag, toen het lispelende varenkruid zich boog en de rode leem in wedijver met het morgenrood verbleekte tegen de maanzee van je ogen, die dag keert niet terug. Vergeet mij en ga naar de rivier en stoot de bark in de stroom en schrijf op het zeil. Vergeet mij, want die dag keert niet terug. En roep mij niet meer. De zesde dag, de dag voor de terugreis. Ik begeleide Claudia naar boven, naar Futhia. Dat ligt aan de rand van de boomgrens. Bij de laatste kastanjes voor de grote vlakte begint. Claudia moest haar kruidenbrandewijn halen voor Alonso. Hij had hem nodig voor de herfst, als hij op jacht ging. Want de herfst was niet ver meer. Wij liepen zwijgend naast elkaar. Men zwijgt altijd als men veel te zeggen heeft. Ik keek Claudia van terzijde aan. Ze liep licht de helling op, zonder moeite. Het hoofd een beetje naar voren gebogen. Na een tijd bond ze het haar met een groene hoofddoek omhoog. Toen zag ik de tedere aanzet van het haar in haar nek. Ik had graag op die aanzet gekust en het haar bevochtigd, zodat ze mijn kus nog lang zou voelen. Maar ik had niet de moed. En dan kwam de gedachte me op dit ogenblik zo banaal voor. Want ik had de beschrijving van zo'n kus onlangs in een feuilletonroman gelezen. In een stationswachtkamer, waarin het naar vloerolie en zweet rook. In Futhia bleven we 4 uur, want het was al mooi. Men voelde zich er midden tussen de zee en de eerste sneeuw van de Sierra Madre. We spraken bijna niet, of over pure bijkomstigheden. In zulke uren is het van belang dat men aandacht heeft voor bijkomstigheden. Het geeft afleiding. We zaten in de schaduw van een berberisstruik. De bessen waren al rood. Aan één tak telde ik 23 bessen. Claudia had een tak Erika in de hand. Ze bond een kleine krans. Hoewel ik zag dat ze een krans bond, vroeg ik. Wat maak je dat toch? Een krans? Waarom? Ik laat hem hier achter. In het voorjaar kom ik terug. Misschien krijgt hij wortels en bloeit dan. Misschien. Of anders vinden de wolven hem. Zijn er hier wolven? Alleen in de winter. Als ze honger hebben, komen ze uit de bergen op de grote vlakte en huilen. Bij westenwind zijn ze tot in het dorp te horen.
Ik hoor het graag als in de nacht de wolven huilen. Daar kan ik niets op zeggen. Ja, want u bent een vreemdeling. Waarom leg je daar altijd een nadruk op? Omdat ik mezelf beschermen moet. Waartegen? Tegen u. Is dat nodig? Ja. Want de herfst komt al gauw. En de haardvuren zijn triest als je alleen bent. Mannen kunnen drinken. En dan zijn er voor de mannen altijd nog de eenzame stalmeiden die de hele zomer wachten tot de winter komt. Ik heb alleen maar geitenvacht, waarin nog wat zand van uw schoenen achterbleef. De terugtocht duurde maar half zo lang, omdat de helling zo steil naar beneden liep. Ik was blij dat we alle aandacht nodig hadden voor de weg, maar ik had een slecht geweten omdat ik wist dat Claudia op een antwoord wachtte en ik de moed niet had te spreken. Alonso was gelukkig dat we hem de brandewijn brachten. Het waren twee grote flessen. Hij nodigde me meteen uit met hem te drinken. Dat was mijn welkom. Maar je moet nooit een verdriet willen wegdrinken. Dat werkt als gif. Na een uur kon ik geen woord meer uitbrengen. Maar mijn gedachten draaiden als een machine die met een spitse naald beelden in je hersens naait. 20, 100, 1000. Zonder ophouden. Ten slotte was het als een filmband. Op de laatste beelden stond altijd hetzelfde meisjesgezicht. Ze had een groene hoofddoek, maar het was niet Claudia. Op een ogenblik merkte ik dat ik alleen in mijn kamer was en me wat mat en zilt langs de lippen liep. Ik huilde. En het was goed zo. Jaag me heen op de grote vlakte. Ik wil met de wolven zwerven door de ijzige winden van de winter. En met de wolven huilen bij de zee. Want ik kan je woorden niet vergeten. Ingevroren als ijsbloemen rusten ze zacht in de gebogen gangen van mijn luisterend oor. Vergeefs wacht ik op de zon van je mond, dat ze ontdooien, zodat ze vervloeien en als tranen vallen in de kamers van mijn hart. Jaag me heen op de grote vlakte, met de wolven te huilen bij de zee. De laatste dag. Deze dag zal ik nooit meer vergeten. In de morgen dronk ik koffie in La Plaza. Daarna ging ik naar Marius in de heuvels. Hij was al half beschonken toen ik aankwam. Ik bleef bij hem tot de middag en dronk met hem samen. We spraken geen 10 woorden. Met brood voerde ik de parelhoenders die overal over de tafeltjes rondstapten. Na 2 uren gleed Marius op de grond en bleef liggen. Toen strooide ik de broodkruimels op zijn lichaam. Zo was hij overdekt met pikkende kippen. Het was een fraai gezicht zoals hij daar lag, op zijn buik met al die kippen op zijn rug. Het is niet kwaad om in de eenzaamheid met een man te drinken als het afscheid komt.
Ik stopte een veel groter bedrag in zijn zak dan de rekening zou zijn geweest. En op een papiertje schreef ik: ik zal Frankrijk uw groeten doen, want ik reis vandaag weer terug. Tegen 6:00 PM was ik weer in San Felice. Het schip lag al in de haven. Alonso had mijn bagage al bevracht. Ik zag hem op de kade staan. Hij lachte en zei dat hij nu afscheid van me moest nemen, omdat hij met de vissers moest uitvaren. Ik betaalde hem een rekening. Hij bedankte me. En na een paar stappen riep hij terug: kom gauw weer om. U kunt in San Felice goed bijkomen in uw vakantie. Ik ging naar het huis terug. In mijn kamer lagen alleen nog mijn jas en een kleine provianttas. Het was een mistroostige aanblik. Toen werd er aan de deur geklopt. Ik was er zeker van dat het Claudia was. Ik riep binnen. Ze opende de deur maar op een kier en zei: het is tijd. Ja. Ik weet het. Het is tijd. Uw bagage is beneden op het schip. Mijn vader heeft alles in orde gemaakt. Hier is uw reisbiljet. Dank je. Morgen, om deze tijd, bent u in Frankrijk? Ja. Bij uw familie? Ik wens u alle goeds. En het is goed zo, zoals het geweest is. Je wint veel als je met weinig genoegen neemt. Dat zult u later inzien. Ik wil het geloven. Goede reis. Que Dieu vous protège. Merci. Et toi aussi. Adieu. Adieu. Daarna ging alles heel vlug. Ik wist niet hoe, maar opeens was ik op het schip en merkte dat het zich losmaakte van het land. Ik stond aan de reling. Voor me lag een San Felice en de 7 torens van de Santa Clara. Op de middelste toren, bij de bovenste klokkenomgang, zag ik een rode doek. Het brandde in mijn keel alsof ik azijn had gedronken. Ik herinnerde me dat ik als jongen een tegelijk gevoel had bij mijn eerste communie. Na een kwartier zag ik ook Hoestia, tussen de sneeuw van de Sierra Madre en de zee. De kleine krans van Erika onder de berberisstruik viel me in. En toen was alles verdwenen. De kust, alleen nog een zwarte streep. Ik klom naar het bovendek, naar de grote mast. Te laat. Ook daar was niets meer te zien. Plotseling hoorde ik de klokken luiden. Maar waarschijnlijk droomde ik, want het waren de bellen van het schip die voor het eten riepen. Ik voelde geen honger en bleef boven. Ver buiten sprong een grote vis. Ik zag zijn glanzende lijf. Misschien was het een dolfijn. Hij zwom naar de kust toe. Maar mijn schip veranderde zijn koers niet. Onverstoorbaar stampte het noordwaarts. Het had zijn bestemming. Gedrukt plan met tijden. Daar kon niet van worden afgeweken. Het is goed
als je een plan hebt, dacht ik. Ook in het leven. Deze gedachte stelde me gerust, terwijl mijn hart, evenals de dolfijn zojuist, uit de stroom van ongeweende tranen opsprong en de kust zocht. Bind mij stevig aan de mast en leg op mijn ogen twee olijfbladeren wanneer ons schip afvaart. Ik wil niets meer zien tot we ver buiten zijn, waar alleen nog de dolfijnen springen. Dan wil ik staan, vastgebonden aan de mast, en in de gloeiende middag denken aan de witte hanen die in de olijfpassages kraaien en aan het vel van de Catalaanse geit. Bind mij, hecht aan de mast, want ik heb lief. In oktober 1919 werd in Lully-sur-Mer, dat ongeveer 400 kilometer van de grens verwijderd ligt, een jonge Spaanse doodgevonden voor de poort van de Villa Les Salis. Ze was gestorven aan uitputting. Ze liet niets na dan een door de regen vervaagde brief, waaruit, voor zover men hem nog ontcijferen kon, was op te maken dat een man beloofde haar in die zin te gedenken dat hij uit iedere stad waar hij verbleef haar een gedicht als groet zou zenden. Tot grote verrassing van de inwoners van Lully liet de zeer vermogende bezitter van Les Salis, baron Horace de Tassigny, een prachtige begrafenis voor de onbekende doden verzorgen en liet gedurende 7 maanden iedere zondag een mis lezen. Er werd veel over deze doden gesproken in Lully, maar niemand wist er het rechte van. En verder viel het op dat sindsdien Horace de Tassigny met zijn familie in de zomer nooit meer naar een Spaanse badplaats reisde. U hebt geluisterd naar De vuurlelie onder de vijgenboom. Een zomerse notturno van Walter Oberer in een Nederlandse bewerking van Louise Kooijman. De rolverdeling: Jean, Jan van Ees. Claudia, Nora Boerman. En spreker, Paul van der Lek. De regie had Leon Povel.